We zijn in Spanje! Yay! Joehoe! In onze vorige video waren we Meze, of Meze, Ja. Meze, in ieder geval Frankrijk. En het was 2 uurtjes ongeveer. Ja, 2,5, maar iets langer. Ja, we hebben file gehad onderweg Iets weer. langer. Maar je moest even door de Pyreneeën. Maar Ja. en nu zijn we hier. We zijn op een hele mooie campplek aangekomen. En ik heb het opgeschreven. Mensen, kijk het even. Want echt, mijn Frans is slecht, maar mijn Spaans is nog veel slechter. Maar zie Del Montgrí. Wij zijn in ieder geval op camperpark Montgrí Massif. Ja. Vlakbij Girona. Dus het is echt Noord-Spanje aan de Costa Brava zo'n beetje. En mooie plek. Zeker. Hele mooie plek eigenlijk. Ik zal het zo even laten zien. Ik zal het ook laten zien. Maar ik heb zo'n vermoeden dat ze nou eerst wel gaan eten. Ik ga eerst iets eten, ja. Ja, ze heeft al dingen uitleggen. Eerst eten. Dan lopen we heel even van de camperplek af. Dan loop je zo het dorpje binnen. Dit is echt een heel erg oud dorpje. En rustig. En Voor mij zijn we de enige op straat. ja, het is echt rustig. Ja, je gaat er zelfs rustig. zachtjes van praten. Ja. En wil ik zeggen, een mooi ding hebben we al gezien trouwens, hè? Mooie oude gebouwen. Ja. Leuk. We lopen nu volgens mij nou even naar het kerkje. Want volgens mij is achter is een kerkje. Kijk, iets met een torentje. Ja. Wat het is, gaan we zo zien. Goedemorgen weer. De zon schijnt zoals beloofd. En gelukkig komt hij uit. Ik heb de ramen even schoongemaakt. Wij gaan weer rijden. Het was een perfecte plek voor 1 dagje. Ik moet zeggen, het is hier nog veel meer te doen. Want het is hier een rotsmassief. Daar kun je fietsen. Er is een natuurpark, kun je fietsen. En hier vlakbij is natuurlijk het strand. Je zit toch langs de Costa Brava. Maar wij hebben een route ingepland. Wij gaan weer verder rijden. We gaan 250 kilometer ongeveer rijden. En let op, dat is naar de Vinya Els Vilars. Ik heb het opgeschreven, want anders weet ik het weer niet. In Albaica. En dat schijnt een plek te zijn bij een wijnboer. En die heeft 20 plekken beschikbaar. Gratis zelfs, als je een wijntje koopt. Nou, we gaan eens even kijken hoe het daar is. En we rijden die kant op. Ja, ik sta mijn jas aan, want ik ga even deze uitlaten. We zijn heel even gestopt. We gaan even stoppen. Na een hele lange rit. Nou, ik had 250 kilometer gepland, alles bij elkaar. En pas na 200 kilometer komt er gewoon de eerste plek waar je kunt stoppen. Dat had ik geen rekening mee gehouden. Nee. Ik had niet verwacht dat er... dit is dan de Autovia en je hebt een Autopista. Maar we rijden over de Autovia en dat is gewoon echt... Je kunt nergens stoppen of iets doen. Je zou kunnen stoppen, maar... Ja, op de vlucht ook. Ja. Of misschien moet je er dan af, maar dit is in ieder dat geval vonden wij- langs de weg. Ja, maar we hebben er één gevonden. Ja, we hebben er één gevonden, Die ja. einde, we pakken de eerste beste, maar echt na 200 kilometer een stopje. Ik ga even ons deze uitlaten, want die staat hier zo ongeduldig. Ja, en ik ga ook even plassen, ik moet ook heel erg. Zo, hoppakee. Hoppatee. Ja, Ja, doe het even eruit, hè. even eruit, even een beentje strekken. Zo is het.
En we staan nu hier bij de afwasgelegenheid. De douches en de wc's. Nou, hier kun je afwassen. Hier hebben we een douche. Als het lekker warm is, jongens, dan sta je gewoon heerlijk zo in de buitenlucht te douchen. Daar is het nu iets te koud voor, neem ik aan. Dit is de wc. Ook hartstikke netjes. En volgens mij hebben we hier ook een wc. Kijk, hier hebben we ook een wc, inderdaad. En dan zie ik hier zo dat ze hier allemaal foto's of stickers hebben geplakt. Daar kan mijn sticker dus niet aan ontbreken, hè. Dus die gaan we ook even plakken. En daar ben ik weer. Jongens, het is heerlijk weer hier, hè. Oh, het is hier fantastisch. Ik kan alleen maar zeggen, wat een heerlijkheid hier zo. Ik heb net lekker in de zon gezeten. Ach, ik zie dat hier. Ja, gewoon een beetje haar. Ja, volgende week heb ik lang haar, jongens. Niet dus, maar goed. We gaan eventjes naar een wijnproeverij, denk ik. Wel een lekker wijntje halen. Want daar moet op gedronken worden, zeggen ze toch altijd. Dus dat gaan we doen. En heb ik jullie al verteld dat wij hier ook andere mensen hebben. Misschien Dennis niet, maar ik zal het even laten zien. Kijk, hier hebben we ook ons plakpersoon. Draai ik even om. Dit is iets makkelijker. Kijk, tada, daar is hij. Oh, wacht even, doe het even zo. Daar zijn ze allebei. Ja, wat zeg je? Daar zijn ze allebei. Ja, daar zijn ze allebei, ja. Leuk, hè? Ik vind het leuk. Ja. Het is heerlijk hier zo in Spanje. Oh, wat zitten wij toch lekker te genieten, zeg, buiten. Echt geweldig. Ondertussen ben ik weer lekker koffie aan het maken. We hebben al onze lunch op. Dus let niet op de zooi op de aanrecht. Mijn koffie staat al klaar. En als deze krijgt een smilestick van Butternut. Ja, die vindt ze heerlijk. Dus omdat wij lekkere stroopwafel hebben, zag je waarschijnlijk ook al op tafel, krijgt ons deze een lekkere stick. Ik hoor dat de koffie klaar is. Dus ik zou zeggen, we gaan lekker koffie drinken. En deze vindt het heerlijk, hè, deze. Dat is wel super lekker, hè. Ja. En hoe goed doet ze dit? Want als je hier kijkt, dan is ze een voet. Kijk, dat is hier een andere hond. En die loopt hier los en die is van de eigenaren. En dat is heel wat voor ons, deze, dat ze dan in de mandje blijft zitten, hè, dame. Ze denkt eerst dat koekje weer even snel opeten. Ik kon het niet laten. Dit is toch machtig. Helemaal achter mij zie je bergen. We zitten op een deel van de Pyreneeën. En ik denk, ik zal een dwarvers neerzetten. En dan maakte hij filmpjes en foto's van die bergen begint helemaal ongelooflijk. Blijft een leuk ding. En misschien dat het vanavond helder is, dat ik ook op het dak neerzet. Misschien kan ik ook andere dingetjes fotograferen of filmen. Maar dit is machtig. Ik weet niet of je kunt zien, ik ga proberen even om te draaien de camera, maar dat beeld wat je net zag van die witte auto en die tractor langs reed, dat was op een kruispunt helemaal daarginds. En ik ga laten zien, dat is aan de andere kant, daar komt hij, hè. Dat is, je ziet, helemaal in de verte zie je witte auto staan. Nou, dat is dat stukje dus. Ongelooflijk. Ik blijf me verbazen, dat ding. Het eten zit er weer in en ondertussen is het knijterdonker geworden hier. Echt pikkendonker. En helder. En dat komt mooi uit, want ik was net bezig met die Dwarf 3 telescoop om je te laten zien, hè, zo lekker die bergen fotograferen en filmen. Maar dat is natuurlijk niet voor bedoeld, hè. Ik heb hem nu op het dak neergezet van de camper. Luikje open, op het dak neergezet. En ik heb tegen de app gezegd van, joh, ik wil de California nevel zien. Want er zit een atlas in die app. En dan kun je zeggen, joh, wat hangt er nu boven mij of wat komt er aan. Dat kunnen we ook namelijk op schema's instellen. Maar ik zeg, oh, dat is een mooi, die zit ongeveer boven me. Doe die maar. En dan gaat je zichzelf kalibreren. Dan zegt hij, joh, ik ga wat de polar vinden, de poolster. En dan weet je hoe die staat. En vervolgens zoek je zelf die nevel op. Hij mikt hem erop. En dan kan ik zeggen, maak er maar een foto van. En dan moet je heel veel geduld hebben. Want hij gaat een foto maken met een bepaalde instelling. Je kunt je aanpassen, maar de default werkt best goed. En dan
maak je een foto met een sluitertijd van in dit geval 15 seconden. En dan maak je nog een foto en die legt je allemaal op elkaar. En na 2, 3, 400 foto's die op elkaar heeft gestapeld, bepaal jij van nou, dat vind ik een goeie. Of je kunt, als je wat verder ervaren bent, kun je gewoon zeggen stop bij 400. En dan stop je bij 400. Nou, de app hoeft niet open te zijn om dat te doen. Als je hem eenmaal in gang hebt gezet, blijf je dat doen en je kijkt gewoon in het apparaat. Ik zal je het even laten zien hoe het eruit ziet op het scherm. Dit is mijn telefoon. En dit is de app die nu volop zijn werk aan het doen is. En hieronder staat hoe ver die eigenlijk is. Hè. Dus de target, hè, dat is dus de NGC 1499. Dat is de California Navel. Dat zit in die atlas trouwens. Hè. Dus dat kun je gewoon zien. Ik ken die naam ook allemaal niet. En dit is mijn instelling die hij maakt. En hieronder staat dan bij hoeveel foto's hij nu op dit moment gemaakt heeft. En hoe ver hij is bezig met stacken. Dus hij legt ze op elkaar. Nou, dan zie je dat je ik heb het astrofilter aanstaan. Staat hier boven het hoekje. Dat is het astrofilter. Heeft hij ook zelf gekozen. Dat doe ik niet. Maar dat is een soort infraroodfilter of een blauw filter. En daar kun je eroverheen leggen. Hij kiest zelf de beste instelling. Waardoor dus je nevel het mooiste in beeld komt. Nou, met een paar foto's heeft hij nu de 28 gestackt. En 33 gemaakt. Is dit het resultaat al? Ik vind het wel heel mooi worden, moet ik eerlijk zeggen. Als ik zeg ik ben klaar, dan gaat je ook nog een AI noise reduction doen. Dan haalt je eigenlijk alle grijze vlakken haalt je weg. Hij verzint er niks bij of zo. Maar hij haalt de onduidelijkheden haalt je weg. Dat het beeld wat mooier, duidelijker is waar het om gaat. En ja, heel langzaamaan zie je dus je nevel ontstaan. Ja, je moet geduld hebben, maar we zijn op vakantie. Hè. En dat was dus even op heel veel verzoek van mensen. Even laten zien hoe dat nou werkt en wat je nou doet. Ik ga lekker aan mijn thee zitten. Net je lekker thee gezet en rustig aan. Goedemorgen weer. Wat was het hier geweldig donker en we hebben een heldere nacht gehad zeg. Wauw, super. We zijn de camper weer klaar aan het maken. Ik heb deze keer niet op stroom gestaan. Het mag wel trouwens, zit er gewoon bij gratis hier. Maar dat hebben we niet gedaan, het was helemaal niet nodig. Ik heb een plekje gevonden hier, 90 kilometer vandaan. We gaan niet al te ver rijden. Dat is midden in een olijvengaard waar honderden olijvenbomen staan schijnbaar. Plek voor 5. Daar moet je even voor bellen. Of appen, want daar kom je niet zomaar bij, omdat het heel klein is en echt bij mensen thuis. En we hebben een plekje gekregen, want ik had ze een appje gestuurd en ze vroegen gelijk, wil je een lunchbox hebben? Dus we hebben een lunchbox erbij besteld. Geen idee wat het is. Dus we gaan even de camper klaarmaken, even servicen. Dat kan ook hier. Kan trouwens daar ook, maar ik doe het hier meteen even. Dan rijden we 90 kilometer richting Salau en dan gaan we het zien. We hebben geloosd. Veel water is erin. Vuil water is eruit. Vuil water is eruit. Nieuw water is er weer in. Wel met emmers of met gietertjes gedaan. Ja, hier was de schoonwaterinname is hetzelfde kraantje als ook het schoonmaken van je cassettetoilet. Ja. Dat ga ik niet doen. En ik heb 1 tip. Als je je wc gaat lozen en je hebt je behoefte gedaan, dan moet je niet vies zijn van jezelf, want je ziet alles. Nou, hier hebben ze heel slim bedacht. Een roostertje. Ja. Ja, daar heb je veel werk aan. Ja, en dan geen borsteltje erbij, hè. Dus, bedenk het even ik hoorde van andere mensen ook van de onder- of plakband te zien. Zeg je, het is even een werkje. Ja, dus hou daar even rekening mee. Maar het is weer gelukt. Zo is het. En we gaan er weer voor, schat. Ik ga eerst even tanken. Zie vlakbij. En dan rijden we 1,5 uur richting Salau. Ja. Ik ben heel benieuwd wat dat is. Ik heb er weer zin in en ik voel dat de zon komt schijnen. Ja, waar wij naartoe gaan geven ze 18 graden aan en zonnig. Dus ik ben heel benieuwd. Ja. Dat vind ik helemaal top eigenlijk. Ik zou zeggen, starten met een auto en wegwezen. Gaan. Ik wilde eigenlijk zeggen, we zijn net aangekomen op deze plek, maar dat is niet waar. We zijn 1,5 uur geleden aangekomen op deze plek.
En werden we welkom geheten door de eigenaren. Een mooie ontvangst gekregen met lekker wat drinken. Ja, Phil en Flo heten ze hier. Ja. Zo heet het ook trouwens, hè? Phil en Flo La Casa del Sol. Ja. In, ben ik het weer kwijt. Oh ja, Bortal. Bortal. Ja, of Bortja. LSJ, ja, hier in ieder geval. toch? Ja, oh ja, Bertel. Ja, zoiets. Ja. Maar in ieder geval, hier dus. Een nieuwe plek. Plek voor 5 campers. Erg ruim opgezet. Met een stukje gras ervoor. Dat is kunstgras, maar dat is ideaal. Het blijft lekker groen hier. Stroom. Hele mooie douches. Die zijn bijna af. Maar eentje is al klaar. En je kunt er dus ook eten bij krijgen. Of bestellen. Wij hebben voor een lunch gekozen. Je kunt ook een diner doen. En dat komt allemaal uit eigen tuin, eigen keuken. En ze maken het ook zelf klaar. Dat is echt ongelooflijk. Je kunt er veel meer trouwens hoor. Want ze rijden je op en neer als taxiservice. Doen ze gratis. Naar Salau bijvoorbeeld. Als je daar wil eten. Je hebt kinderopvang als je dat zou willen. Want Flo is gediplomeerd kinderopvang geloof ik. Hè? Ja. Dus dat doen ze allemaal hier. Dat is echt gaaf. En maar we zijn helemaal alleen. Ik wil niet zeggen. Ik wil zeggen. Je wil gaan eten hè? We gaan eten want het ruikt zo ontzettend lekker. En ik heb best wel honger en best wel zin in. En het ziet er echt heel erg lekker uit. Inderdaad. Ik zal het je even laten zien. Dus het eten, een lunch noemen ze dat dan. Ja, je kunt er bijna je avondeten van maken, niet normaal. En alles hier gewoon uit eigen tuin en eigen keuken. Maak het gewoon zelf. Echt lekker. Nou, ik heb je net even het sanitair gebouw gezien. Je ziet dat daar Phil, die daar aan het grond lag, die is daar nog een fontein in bouwen. Het is allemaal heel nieuw, allemaal heel vers. Maar het komt er wel. En heb je gezien hoe mooi dat sanitair al wordt? Jongen, niet normaal. En Nancy? Ja, het is echt. Ik ben weer terug bij Nancy. Die staat onder de mooie amandelboom. Ja, ik heb wel een mutsje op, want ik vond het zo koud. Ja, het koelt nou een beetje af. Ja, maar het is ook al 4:45. Hè? Ja, het wordt echt. Het is wel prachtig, maar het wordt nog mooier. Ja, nou zei ze net van, hij moet even die fontein maken. Hij wil ons meenemen naar de overkant van de straat, want daar is een olijfboomgaard van hun. En die wil ze ook even laten zien. Ja. Het is allemaal. Ja, en het is op 10 minuten loopafstand naar het strand, hoorde ik ook net. Oh, echt waar? Ja, maar het is wel bergaf, dus je moet wel een keer terug. Ik weet niet of dat dan voor ons weggelegd is op dit moment. Dat is waar, ja, inderdaad. Maar dat moet even kijken. Maar het belooft morgen een mooie dag te worden. Nou doen we rustig aan. Ik ga toch even de tafel afruimen, denk ik nog. Ja, dat moet doen. En dan kijken we even hoe dat af en verder gaat. Ik weet het eigenlijk niet. Want die worden aan alle kanten. Het is heel erg spontaan. Je kunt de taal niet, maar het is super gezellig hier. Mensen spreken trouwens Frans. Het is een Frans koppel. En die hebben een half jaar geleden huis en haard in Auberville verlaten. En zijn hier verliefd op geworden. Hebben dit helemaal in een half jaar tijd al omgebouwd en omgelegd. En ze zijn nu bezig met de cursus Spaans. De cursus Engels zijn ze vergeten, maar die komt er ook aan. Ja, maar ze leren alles een klein beetje. Ja, dus wij kunnen geen Frans en geen Engels. Of geen Spaans en hun moeilijk Engels. Dus, maar we komen daar wel uit met de Translate app. Zeker. Het komt wel goed. Het is echt koud, jongens. Het is echt koud worden. Ik ga even alles opruimen. Ja, ik ook.
En we lopen even een rondje over de olijvengaard van hun heen. Dit is Flo. En die loopt even ons mee om ja, gewoon even alles laten zien hoe het allemaal hier is. En Nancy wordt helemaal gek van de cactussen. Ça c'est Antonio. Propriété Antonio. Ja, oké. Van de buren. Flo en Philippe. Ja, Flo en Philippe. Ja. Dat is Philippe. Ja. Dat zijn de eigenaren hiervan. En je loopt even een rondje met ons mee over de plek. En ik dacht dus altijd dat je van een olijvenboom gewoon zo lekker een olijfje kan eten. Nou, dat is dus niet, want die zijn niet te eten. Die zijn hartstikke vies. Dus nee, deze kunnen alleen maar in de olie. Het is een magere olievan. Ja, en als je dat wilt doen, heb ik ook weer geleerd. Dus als je olijven wilt eten, dat is een heel moeilijk proces om dat te ondergaan. Zo heb ik ja, ze moet helemaal voorbereid worden, zei hij net. Ja, maar wel mooi om te zien zo, hè? Ja, je heeft toch veel staan, hè? Jongen. Kom, en wat zei hij ook weer, die put die was? Hoe 36 meter diep. 36 dat is een waterput. En hij haalt zijn eigen water uit de grond en dat pomp je dan hier rond aan die olijvenbomen te onderhouden. En hij haalt 120 liter olijfolie per jaar uit deze gaard. En dat is genoeg. Goedemorgen weer. Sta je dan hè, onder de amandelboom. Wat een plek. Het is nog steeds een beetje bewolkt, maar als je goed kijkt, volgens het weerbericht gaat het vandaag toch echt wel gebeuren. We gaan de zon zien. Dus dat wordt dan de tweede keer dat we in Spanje zijn dat we de zon zien. Want op die wijnboer hadden wij ook een mooie plek. Het was echt een fantastische dag. En hier ook. Nou, het waait niet. Het is lekker. Wel een vestje aan. Buiten staat alles al klaar. Even ontbijten. We hebben lekker een chudransje gekregen van de eigenaresse hier. Van Flo. Dankjewel Flo. Ik kwam even net gewoon brengen. Was lekker. En de planning is vandaag om even in ieder geval dit eraf te halen. Want het wordt echt wat te lang. En dan gaan we een stukje wandelen. Die kant is naar de kust. Maar dat is 10 kilometer. Dat is te ver wandelen. We gaan de andere kant op. We gaan even de berg op. En het schijnt een heel mooi uitzicht te zijn. En het is ook wel goed dat wij een keer de beentjes gaan strekken. Dus dat gaan we zo meteen doen. Eerst even een hapje eten. Wij zijn dus vanaf de camperplek, de poort uit, meteen links en dan kun je de berg op. En dan zijn we nog al en dan zijn we nou 10 minuutjes aan het doen en je staat meteen echt in de wildernis, zeg maar. Echt, je gaat steil zo omhoog, echt leuk. Eerst tussen huisje langs, spoortje over en dan kun je kiezen links of rechts door. Nou, wij zijn rechtdoor gelopen, dan loop je echt de bossen in en tussen de cactussen en lekker het rauwe Spanje, zeg maar. Ja. En aan die kant, als je daarheen kijkt, zie je de Middellandse Zee en Salau liggen. Het is heerlijk, rustig, lekker lopen. Maar we lopen nu weer langzaam terug. Ja, want we wisten niet hoe ver we gingen. Want ja, ik weet natuurlijk ook niet hoe ver ik kan. En we gaan even de andere kant proberen, toch? Ja, we gaan terug naar het punt zeg maar, van de brug. En dan lopen we de andere kant op. Waar we splitsing hebben gehad. En we zitten weer lekker warm in de camper, want het was best wel koud hoor. Maar wat gezellig hè, was het Dennis? Nou, dat was een compleet andere
middag en avond dat we verwacht hadden. Wij hadden net even lekker gewandeld. Ik heb mijn muts nog op, dus ik doe hem even af, want het is weer lekker warm hier zo. Zo is het. We hadden even lekker gewandeld en we komen terug en we zien een camper aankomen met Belgisch kenteken. Ja. En dat waren volgers. Die hadden het gezien dat wij hier stonden. En, die gaan ook die kant op. Hadden niet verwacht dat wij nog waren. En een half uurtje naar de hand komt nog een Belgische camper. Met mensen, ook volgers. Die dachten eigenlijk precies hetzelfde. Van nou ja, misschien zijn ze nog. En ja, wij gaan morgen pas weg. Dus wij waren nog. En we raken een beetje aan het praten over campers en zo. En over filmpjes maken en over waar we over zijn en dat soort dingetjes. Uiteindelijk met z'n allen rondom de tafel gaan zitten op een bakje koffie. Ja, een bakje koffie erbij. We doen even een bakje koffie, want dat praat veel makkelijker. Ja. En toen hoorden we van de buren dat die al een dinertje besteld hadden bij Flo. Dus toen zei ik, hé, ik wil dat ook. Dat hebben we ook maar gedaan. En toen zei de andere buur, dat gaan wij ook doen. Dat gaan we ook doen. En toen hebben we maar gezegd, dan gooien we alle tafel met bij elkaar en eten we hier buiten wel. En wat een gezelligheid was het. Het was echt gezellig. Echt. We hebben lekker veel wijn gedronken, veel bier gedronken. Je hebt veel wijn, je zit in bosjes hier. Ja. Ja, het was echt super gezellig. Hè? Ja, super, ja. Nu even rustig, even wat alcohol wegspoelen met water. Als wordt iets te gek van de goeie, denk ik. En dan ga ik morgen mijn plantje, want ik wilde eigenlijk mijn beelden veiligstellen. En dat gaan we morgen maar doen. Gaan we morgen maar doen. Dit is net zo belangrijk. Zeker weten. Ja. Morgen gaan we even het tegeltje wegzetten. Ja. Afrekenen. En wij vonden het in ieder geval hartstikke leuk. Even denken, Rudy en Lilian, die staan die kant op. En Frans en Mai staan aan die kant. Die staat aan de andere kant. Ja, ja dat is echt leuk. Ja. Nancy veel hartstikke leuk. Zit veel mee. Als gaat er helemaal nergens over. Dus we zien je morgen vroeg weer. Goedemorgen weer. Goedemorgen. Goed geslapen. Het was heerlijk. Ja, het was lekker stil. Ja, ja het was lekker stil. Ja, echt heerlijk. Ja, heel anders dan de afgelopen nacht. Ja, het is echt het is heel erg lekker stil. Ja. We hebben het zo ontzettend naar zin gehad gisteravond. Het was zo leuk. Hè? Ja. Het was echt zo leuk. Ja. Het is vandaag nog mooi weer. Ik heb gezien dat het toch een beetje anders gaat worden de komende dagen. Ja. Maar dat komt in ons volgende deel. Daar gaan we plannen en dan gaan we kijken waar we dan naartoe gaan om dat op te vangen. Ja. Maar voor nu denk ik dat dit een hele lange video is geworden, maar alles erop herhalen. We hebben in ieder geval een tegeltje. Dit tegeltje wordt hier neergelegd. Solo Buenas Vibes. Vibras. Alleen maar goede vibes. En dat is hier echt. Dat alleen past maar hier erg goede. goed. Ja, we hebben het ontzettend gehad. Ontzettend leuk gehad hier zo. Maar we hebben gewoon alweer 3 hele leuke plekken gevonden. Waarvan deze laatste wel heel erg bijzonder was, vond ik zelf. Ja. Ja, helemaal super. Dus wij gaan ontbijtje opeten. Staat hier klaar. Ja. En afrekenen en ons helemaal voorbereiden voor de reis die we straks gaan maken. Maar dat zie je in het volgende deel. Ja. Dus, doei! Doei!